Er worden heel iets minder snoekbeersen vangen. En dat had mogelijk te krijgen met de aanpak van snoekbeerstruipers. Die is net goed. Er wordt gewoon gestroopt, dat weten we. Dat weten we van de signaal uit het veld van sport- en beroepsfiskers. Dus er is een stroperij gaande. Alleen er is geen stroperijteam meer. En er binnen peermeisjes die het incidenteel nog eens wat actie doen. Maar budgetten bij KLPD of bij de landelijke politie en de NVWA binnen het. NVWA krijgt alleen nog opdracht van het ministerie. Nou, het ministerie had er geld meer voor, of varoer. En dus wordt er geen stroperijbestrijding echt ter hand genomen. Legale viskers nemen nou nog maar behind snoekbeers mee. Maar dat vervolgens een orengroep bezig is om zo volle mogelijk uit te houden. Ja, dan al die maatregelen net al te volle zin. En dan is er wel een oproep aan het ministerie en aan de provincie. Neem dat weer ter harte en zorg dat er weer een stroperijbestrijding komt. De provincie wil op korte termijn met een nieuwe aanpak van de struipers komen.